hebben natuurlijk een tijdje op gewacht. En zeker op dit soort evenementen. Maar ja, hartstikke mooi dat het nu kan. Ja, inderdaad. Duizenden liefhebbers die blij zijn dat ze weer mogen door het Limburgse heuvelland. En een enkeling gaat naar Maastricht, waar de grote mannen en vrouwen die zondag bij de profs aan de start komen verschijnen. Daar in de hotels rondom de snelweg verzamelen de grote ploegen en vergapen de liefhebbers zich aan het materiaal van ploegen als SD Worx en uiteraard Team Jumbo-Visma van Tom Dumoulin en Mike Teunissen. Terug op de Kouwberg blijkt de liefde voor fietsen en voor de goldrace. Het landschap, de ambiance, de mooie heuveltjes, het gezelschap, het voor- en nagebeuren. Plezant. En hoe gaat het? Uitstekend. Alleen een zware dobber. En niet gewend hè, een vlakke polder. En bij de een gaat dat soepeler dan bij de ander. Verplaatsen we ons tot slot nog even naar het Shimano Center. Daar waar het kloppend hart is van deze tourversie van de Amstel Gold Race. Waar iedereen zijn inschrijvingen kan ophalen. Maar waar ook de gelegenheid is om alvast even losgemasseerd te worden. Dit kan morgen toch helemaal niet meer misgaan. Nee, ik voel me echt de prof nou. Echt, het is echt heerlijk. Even nog ontspannen. Klaarmaken voor de grote dag van morgen. Dus beter kan niet.